Deze speciale manier van reiniging stimuleert de lymfe van de huid, waardoor afvalstoffen afgevoerd kunnen worden. Want je moet het, denk ik, niet en een filmpje op YouTube heb ik jullie laten zien. Dus jullie weten wel, de techniek is dus, je doet het erop en je gaat naar buiten. Dus je begint bij je voorhoofd, hier bij je neus. Dan ga je hier naartoe, hier naartoe. Eén keer. En dan maak je handen weer nat. En als je het goed op je gezicht zit, dan doe je het dus zo duwen en rollen. Kijk, vier even maar helemaal door. Dr. Huiska gezichtlotion en conditioners zijn een belangrijk onderdeel van in de verzorging van je huid. In de ochtend bereid je huid hiermee voor op de dagverzorging en make-up. En in de avond is het de laatste stap van een vetvrije nachtverzorging. Het zorgt ervoor dat je eigenlijk een gezonde tint krijgt. En een levendige uitstraling en ze verbeteren de elasticiteit en hydrateren de huid en verfijnen je poriën. Hiervan neem je ook een kwart van de gezichtslotion in je handpalm. En je zorgt ervoor dat je deze zacht in, op je huid drukt, hals en décolleté.
En dokter Huiska adviseert dus ook dat je dus 's nachts zeg maar crème op je huid gaat doen of nachtcrème gebruikt. Omdat je huid dan moet kunnen ademen en afvalstoffen moet kunnen uitscheiden. En gezichtslotion als vetvrije nachtverzorging ondersteunt het zelfherstellend vermogen van je huid. Dus in de avond gebruik je alleen reinigingsmelk of iets om je make-up mee te verwijderen. En gezichtsreinigingscrème en gezichtslotion. En de lotion. Die gebruik je dan maar in de nacht om eerst even je gezicht schoon te maken. En alleen je gezichtslotion op te zorgen, dus dat je huid, gaat werken weer, zeg maar. Dus dat hij zijn eigen balans terug. Ja, dat doet hij ook echt. Ja, daar is een lotion van voor, hè. Drukken moest je toch zo? Ja. En dan voel je het soms een beetje tintelen, maar dat is... Nee. Nee, ja. Nee, dus ik voel het niet hiervan. Maar het houdt een beetje van op mijn tafel. En als je deze coat krijg je hem zeg maar in een grote fles en dan kun je gewoon op je gezicht sprayen, dat is ook wel makkelijk. Oh, dat is wel fijn. Ja. Oké, maar als laatste gebruik ik een masker. Ja. Nou, na de reiniging en de versteviging kun je genieten van een vitaliseerd masker. En als je die zit gewoon achterin. Je hoeft alleen maar de sketch te openen, de inhoud uit te knijpen op je handen en het royaal te verdelen over het gezicht, hals en décolleté. En dan je gemakkelijk gerust 20 tot 30 minuten de tijd nemen om te laten intrekken. En dan de restant moet je ook met lauw warm vochtig water hiermee afdoen. En dit masker helpt je huid zichzelf te vernieuwen en het houdt het vochtgehalte van je huid op peil. Het verfijnt je poriën en maakt je huid glad en vitaal. Het is ook geschikt voor ieder huidtype. Sorry. Ja, ik ga even denken. Prunus. Wat is dat? Amandel. Ja, amandel, dat zit er niet voor ook. Dat gebruik je met heel veel producten. Ja, depp is misschien ook wel een goede techniek, want dan trekt het snelst in.